Hoe vaak best op pad? Elk weekend. Toch een beetje hoofd leegmaken. Ja, hè? Ja. Wat is dat nedig? Ik ben heel veel gepest, mishandeld. Door ook jongeren in dienst, dus ik kwam op een gegeven moment niet meer buiten. Ik sloot me heel erg af, ging geen leuke dingen meer doen. En dat resulteerde ook weer meer samenpogingen. Beet. Er is wel wat. Het is wel massief. Wat? Dat is de vraag. Kluis. Na die uitsturing is er een protte Bart ziet ze. Dan krijgt hij een nieuwe bakfiets en een werkkleding, maar die een eigen logo ook zelf. Wat vies ervan? Ik heb geen woorden voor eigenlijk. Jullie hebben een crowdfunding actie houden voor fietsen. Waarom? Ik kwam hem tegen in de stad. Je kreeg nogal wat weerstand van mensen omdat je troep achterliet op de kant. En er waren Nou, alleen mensen... speel waar ik echt niet mee kon nemen. Nee, er waren mensen die gingen niet zo netjes met je om. Klopt. En dat bleef niet alleen bij schelden, maar dat werd ook handtastelijkheden. En dat was met name voor mij en nog een paar andere mensen aanleiding om te zeggen van wat heb je nodig jongen? En toen zei hij ik heb eigenlijk een bakfiets nodig, dan kan ik die troep meenemen. Als ik gek ben, dan moet ik zeggen tegen degene die fietsen in het water gooien, dat ze dat niet moeten doen. Dan hebben ze ook geen gezegd dat het voor een winkel vies wordt. Ja, en dan komt van het een komt het ander en dan valt je mond open hoe groot de gemeenschap is, dat die binnen 24 uur bijna 3000 euro op het kleed leggen. Dat is natuurlijk hartverwarmend. Ik wil graag de sponsors in bedanken. En de donateurs. Want er weer een crowdfunding actie opstart. En er weer 1224 mee van die hadden $1 miljoen. Die wil ik even in bedanken. Ik vind het heel mooi. Maar een hele verhoring. Ja, hè? Ja. Ja, je merkt het, ik thuis. Hoe hij zelf verhoren is. Vooral. Ja, want je hebt het al dreig gewoon, lijkt het mij. Ja. In het begin weer heel dreig. Hij is, hoe noem je dat, 300 graden verhoren. Ja. En als ik zie die fietsers, ja, een bijzaak. Als ik zie hoe de jongens zo'n boost krijgt, daar doe je het voor. Dat is hartverwarmend. Ik wil wel graag laten weten dat ik een Facebookgroep heb. Maar dan vind je het leuk dat mensen even reageren? Ja, en even misschien lid worden ervan. Oh ja. Zodat ik iets beroemder word. Ik had er eerst richting 250. En nu is het 4000. Ja. Net over de 4000. Dat Ongelooflijk. had ik niet durven verwachten. Hoe bijzonder is dit nou al je? Bijzonder. Heel bijzonder voor mij. En ook nog leuk dat het wel voor mijn 18e verjaardag is, want dat is ook over 2 weken. Kijk. Dan vind ik het nog wel leuk om toch iets in mijn jeugd te hebben wat wel leuk is geweest. En dan is voor mij ook mijn jeugd vind ik best genoeg geweest. En dat is afgesloten dan. Ja, en dan is het vol goede moed verder. Ja, als jongvassen. Oh ja, en nog even een vraag, hè? Hoe is Ja? maar die kloes, Alroen? Ja, ik heb die kluis meegenomen naar huis. En de zolavond is er nog politie bij hem thuis geweest voor het op te komen halen. Vanwege de bankpassen. En maandag is het opgehaald door de eigenaar. En die heeft nog contact met me opgezocht en gevraagd waar ik hem heb gevonden en hoe wat. En wie is er blied? Eén kant wel, alleen we missen nog wel een paar dingen. Oké. En dat was wel, daar kon ik niet bij helpen. Dus nou weer op ziek naar een nieuwe kloes? Uiteraard.